Nou, helaas staat Limburg nog steeds rood in de netcongestie. En dus is het alle hens aan dek hier in Maasbracht, waar een nieuw 380 kV hoogspanningsstation wordt gebouwd. Een knooppunt in zowel het Nederlandse als het Europese stroomnetwerk. Wat we hier zijn aan bouwen wordt straks toch wel de grootste GIS-installatie van Europa. Gigantisch project, complex project. En dit grote geavanceerde project met gasgeïsoleerd schakelmateriaal duurt daardoor ook nog een aantal jaren. En tot die tijd blijven Limburgse woningbouwprojecten en duurzaamheidsinitiatieven kampen met vertragingen. Zodra zeg maar, het station Boxmeer is opgeleverd, komt Noord-Limburg uit de netcongestie. Dan hebben we het over 3031. Zodra dit grote station in Maasbracht en het deelnet is opgeleverd, hebben we het ook over 3031. Dat Midden-Limburg uit de netcongestie komt en Zuid-Limburg komt uit de netcongestie zodra het nieuwe station Einighausen wordt opgeleverd. En dan praten we over de periode tussen 31 en 34. De problemen ontstaan doordat met bijvoorbeeld zonnepanelen, elektrische auto's en warmtepompen veel meer gevraagd wordt van het elektriciteitsnet. De vraag die stijgt explosief. En het uitvoeren van projecten duurt wel tot 10, 15 jaar voordat wij een nieuwe asset gerealiseerd hebben. Dit heeft te maken met een lang traject aan de voorkant, met bestemmingsplannen, vergunningen, maar dan ook het ontwerpen en het bouwen van deze stations en verbindingen. En hoewel er al in 2009 een concrete Europese opdracht lag voor hernieuwbare energie, kwamen maatregelen voor het verzwaren van het stroomnet veel te laat. Nog 5 jaar congestie dus, al is er bij deze onheilstijding ook een klein sprankje goed nieuws. Maar dat we wel een klein lichtpuntje hebben en dat we toch 130 megawatt vrij kunnen geven in Limburg. Wat betekent dat? Nee, als je ziet 100 megawatt, daar kun je bijvoorbeeld alle huishoudens in de stad Maastricht mee voorzien van stroom.